ben Kim van Kimmieskeuken. Ik maak koolhydraatarme recepten. En deze keer maken we hartige taartjes. Koolhydraatarm, glutenvrij, suikervrij. Laten we beginnen. Deze hartige taartjes zijn makkelijk in te vriezen en makkelijk mee te nemen naar je werk. Wat ik erg prettig vind. En ik hoop dat jullie ze lekker vinden en ze gaan maken. Zie ik jullie volgende week weer. Tot volgende week. Doei!